Vandaag maak ik cordon bleu met averboden kaas en een stroperige biersaus. Het is een gerechtje volledig op basis van averboden bier, averboden kaas. We hebben ook wat gekookte ham nodig, luiksiroop, kalfslapjes, broodkruim, eieren en een beetje olijfolie. En we gaan eigenlijk het werk zoals je gewoon met een cordon bleu doet. Het zijn hele fijne lapjes vlees. We gaan hiervoor kalfsvlees gebruiken. Als de kalfslapjes iets te dik zijn, zoals wat ik voor had, dan snij je die best nog even in twee. Van de averboden kaas doen we de korst eraf en raspen we die, dat je geraspte kaas krijgt. En die gaan we dan bedekken op ons kalfsvlees. Dat mag redelijk rijkelijk gevuld zijn. En op twee van onze vier stukjes kalfsvlees gaan we dan ook een stukje gekookte ham leggen. Zo, dat wordt de binnenkant van onze cordon bleu. Dus kalfsvlees, kaas, ham, kaas en terug vlees. En dan moet je die natuurlijk paneren en we gaan dat doen à l'anglaise. Wat hebben we hiervoor nodig? Is een beetje bloem, een losgeklopt eitje en een beetje paneermeel. We gaan beginnen met de cordon bleus eerst even in de bloem te wikkelen, daarna door het losgeklopte eitje en dan door het paneermeel. Zorg ervoor dat de cordon bleu zo fel mogelijk bedekt is met paneermeel, zodat het niet open gaat tijdens het bakken. Voor de stroperige biersaus ga ik 150 gram luiksiroop mengen met 5 centiliter averboden bier en dat gaan we even laten opkoken. Terwijl het opkookt, kan ik ondertussen onze cordon bleus bakken. Een pan met olie goed warm laten worden en dan laten we die gewoon mooi bruinen aan beide kanten. Zo, perfect. Cordon bleus zijn klaar. Ons stroperig biersausje is ook klaar. En we gaan hier eigenlijk een hapje van maken. Gewoon als aperitief hapje cordon bleu in stukjes snijden en daarbij een beetje de stroperige biersaus. Een gerechtje dat je natuurlijk ook perfect kunt serveren met wat patatjes bij, wat groentjes en heb je een volwaardig gerecht. Om het receptje nog even na te lezen, surf gewoon naar onze site delijze.be. Smakelijk! Delijze. Goedkoper. Goed eten.